Hallo, goedemorgen kinderen. Ik ben meester Victor. Voor een half uur ben ik even meester, of tenminste in ieder geval verteller. Ik ben Victor Reinier van mijn achternaam en ik ben al 56 en ik woon in Amsterdam. In een heel leuk huis met een heel leuk gezinnetje. Met een dochter, die is 6 en die komt straks vast ook nog even meeluisteren, want die wil ook wel weten wat ik nou precies doe. Want die weet het wel een beetje, maar ook niet helemaal precies. Nou, ik ga het in ieder geval proberen aan jullie uit te leggen. Misschien weet iemand het al, dat weet ik niet. Want ik ben acteur, toneelspeler. En ik sta op het toneel, maar ik kom ook op televisie. En ook in de bioscoop. En misschien hebben jullie wel eens de film De Brief voor de Koning gezien. En in De Brief voor de Koning, superspannend boek eigenlijk. Dat is, daar is een film van gemaakt over Thierry, die een brief moet brengen naar de koning. De titel zegt het al een beetje. En dan mocht ik een van de ridders spelen. Ridder is dat. Nou, dat vond ik natuurlijk een van de grootste avonturen uit mijn leven. Want wat is acteren nou helemaal? Weet iemand dat? Weet iemand wat toneelspelen is? Want ik weet namelijk zeker dat jullie dat allemaal wel een keer gedaan hebben. Sterker nog, jullie doen het eigenlijk elke dag. Want als je op straat speelt en je doet even alsof je iemand anders bent, of je een ridder bent, of een politieman, of een boef, of een prinses, dan ben je al aan het toneelspelen. Dan ben je al aan het acteren. Als je met je poppenhuis speelt, dan verzin je al verhalen. En dan zijn je poppetjes, dat zijn eigenlijk je acteurs. Dus jullie doen het, denk ik, al best vaak. Het mooiste van mijn werk, lieve kinderen, is dat ik ga niet naar mijn werk, maar ik ga spelen. Toneel spelen. Nou, wat is er leuker dan dat? Dat je naar je werk kan gaan en denkt: ik ben vandaag politieman. En dan mag je de hele dag politieman spelen. Dat is niet gek, hè? Op vroeger als kind speel ik natuurlijk ook al politieman. Politie en boef. En dan zochten we op straat stokjes. Of soms hadden kinderen wel hele goede waterpistolen. En dan gebruikten we die. En dan renden we achter elkaar aan. En dan moest je verstoppen. En dan ging je roepen: hands up of handen omhoog. Maar nu, als je wat groter bent, worden die spulletjes echt voor je geregeld. Dus nu, als ik voor de televisie werk. En ik ben dan politieman. En ik moet boeven vangen. Dan hebben heel veel mensen om mij heen heel veel dingen geregeld. Die hebben geregeld dat ik een echt pistool heb. Superspannend. Ook een beetje griezelig, maar superspannend. Die hebben dan geregeld dat we echte politieauto's hebben. Superspannend. Daar mogen we heel hard mee rijden. Die hebben geregeld dat er andere mensen zijn die de boef spelen. Hartstikke leuk. Het zijn heel vaak ook, net als bij jullie, vrienden van je. Ja, dan is je vriend is dan opeens de tegenstander. Nou wil ik aan jullie vragen: hebben jullie wel eens zelf een verhaaltje bedacht? Want je zei: we gaan vandaag met elkaar koning en prinses spelen. Of zo. Ik verzin maar wat. Of als je op straat gaat voetballen, dat je dan zegt: ik ben Donny van der Beek. Ik ben Hakim Ziyech. Ik ben, nou ja, noem maar even op, ik weet niet precies wie, voor welke voetbalclubs jullie allemaal zijn. Hè? Maar dat je denkt, dit is mijn lievelingsspeler. Dat je denkt, ik ben een goede verdediger, ik ben Virgil van Dijk, ik ben een goede keeper, ik ben André Onana. Dus als je op het moment dat je denkt, ik ben iemand anders, dan ben je acteur. Wie heeft dat wel eens gedaan? Wie speelt er met zijn vriendjes wel eens even iemand anders? Wie gaat er op zijn kamer zitten en denkt: ik trek de verkleedkist open. En denkt: ik trek deze jurk aan. En ik ben een prinses of een koningin. Ik ben Elsa en ik kan toveren. Ik weet dat mijn dochter bijvoorbeeld, die speelt dan met een vriendin en die wil eigenlijk altijd een dier zijn. Ja, die vindt het niks leukers om de hond te zijn. En die moet dan worden uitgelaten. Nou goed, dat zijn allemaal vormen van toneelspelen. Ik sta ook op het toneel zelf.
En dat is misschien wel heel erg leuk. En dat moet je, dat is heel irritant. Want ze zitten natuurlijk met die gekke corona. En daarom zitten we nou op deze manier met elkaar te praten. In plaats van dat ik gewoon gezellig in de klas ben. Maar als dit straks voorbij is, en dat gaat echt gebeuren, dan gaan de theaters weer open. En een theater, dat moet je maar aan papa en mama vragen. Of misschien ben je er al eens geweest. Het is een grote zaal, net als bijna als een bioscoop. Maar in plaats van dat er dan een scherm is waar je naar kijkt, is er een toneel. En op dat toneel spelen acteurs, toneelspelers, een voorstelling. Nou, ik kan jullie vertellen, er is niks leukers dan naar een kindervoorstelling te gaan en te kijken en mee te genieten. Want bij kindervoorstellingen mag je vaak ook een beetje meedoen vanuit de zaal. Dus dan gaan de toneelspelers jullie ook vragen stellen of jullie misschien weten wat er aan de hand is. Dat je mee mag denken. En dan word je onderdeel van het verhaal. Dus vraag aan papa en mama of jullie op een gegeven moment ook zelf naar het toneel kunnen. En wie weet kan je dan ook naar toneelles. Want als je dan uiteindelijk echt toneel mag spelen. En je krijgt echt de verkleedkleren. En je krijgt echt het pistool of de toverstaf. Of het mooie kostuum wat je nodig hebt. Hey, dan krijg je een bezoek. Kom er maar even bij. Ik kan niet precies zien met wie we praten. Maar wie ben jij? Robin. Ja, Robin, in welke groep zit jij? In groep 3. Oh, en heb je vandaag huiswerk gemaakt? Nog niet, maar ik heb wel. Ik heb wel alvast dictaten gedaan en voorgelezen aan oma. Ah, voorgelezen aan oma en dictaten gedaan. Nou, ik ben aan het vertellen aan de kinderen wat ik doe: toneelspelen. En toen zei ik: toneelspelen, dat is eigenlijk doen alsof je iemand anders bent. Ja. Doe jij dat wel eens? Ja. Ja, en wie doe je dan? Wie ben je dan? Bijvoorbeeld een hondje. Een hondje. Nou, en hoe doe je dat dan als je een hondje moet spelen? Dan moet je op je knieën gaan zitten en je handen op de grond en dan moet je gaan blaffen en dan ga je zo op de grond lopen. Ja, en ben je dan een braaf hondje of ben je dan een lief hondje? Lief hondje? Lief hondje of geen stout hondje? Nee. Nee, maar dat is een keuze, want je kan ook ervoor kiezen om een stout hondje te zijn. Ja. Ja. En gaat een hondje wel eens poepen op de stoep? In de kamer? Nou, dat is het leuke van toneelspelen, mensen. Alles kan, het hondje kan poepen in de kamer, want het is toch nep. En dat is het leuke aan toneelspelen. Het lijkt echt in je hoofd, maar het is nep. Dus als je achter elkaar aanrent met een pistool en je zegt paf, poef, en je bent dood, dan is dat helemaal niet echt. Dat is nep, want daarna sta je gewoon weer op en dan ga je weer samen spelen. Dus dit hondje kan gewoon bij ons thuis in de woonkamer poepen. Dat is helemaal niet erg. En wat speel je nog meer? Bijvoorbeeld Elsa. Ja? Wat speel je? Elsa. Elsa. En hoe doe je dat dan? Nou, dan trek je bijvoorbeeld een Elsa-jurk aan en dan. En dan ga je op en doe je net alsof je. Net alsof je. Toverkracht hebt. Zo. Let it go. En heb je dan ook toverkracht? Nee, dat is gewoon nep. Is gewoon nep, maar in je hoofd heb je dan echt toverkracht? Ja. Nou, dat is het allerleukste aan toneelspelen. Een goed idee is misschien om ergens op een moment in de vakantie met vriendjes, want volgens mij is het vandaag de laatste schooldag voor de vakantie, om te kijken of je met elkaar een paar vriendjes, kan ook met z'n twee, kan eigenlijk al in je eentje, een verhaal gaat verzinnen. Nou, dan ga je gewoon bij elkaar zitten. Dan ga je eigenlijk zeggen, wat wil je zijn? En het kan zijn dat de een zegt, ik wil balletdanseres zijn. En de ander zegt, ik wil koning zijn. En de ander zegt, ik wil boef zijn. En de ander zegt, ik wil supergoeie voetballer zijn. Het kan allemaal. Die kunnen allemaal bij elkaar in hetzelfde verhaal zitten. Dan moet je gaan bekijken hoe de voetballer en de koning en de boef en de danseres met elkaar iets gaan beleven. Ze gaan op avontuur. Ja, dat kan. En als je dat avontuur dan bedacht hebt, misschien moeten ze wel een schat zoeken. Of misschien, ja.
Nee, dat zijn we wel toneelspeler, denk ik. Een schat zoeken. En dan moet je bedenken, waar zou die schat dan kunnen liggen? En dan moet je bedenken, wat zou er in die schat kunnen zitten? En van wie was die schat? Was het van zeerovers? Of, was het, nou ja, alles mag, hè? Was het misschien de schat van papa en mama? Opa en oma natuurlijk. Opa en oma hebben natuurlijk altijd van een schat. Die zijn heel oud en die hadden dingen van vroeger. Nou, en dan moet je gaan zoeken. Ga jij nou eens even iets aan jezelf kijken. Ga maar even weer aan je taak werken. Kom je straks nog even. Maar, dus ik mag alles verzinnen. Doe je de deur dicht? Oké. Moet van mama. Mama zelfs drinken. Waar was ik gebleven? Oh ja, we gingen een verhaal verzinnen. En als je dat met z'n allen hebt gedaan en het verhaal is af, dan ga je kijken of je de goede verkleedkleren daarvoor hebt. En dat kan ook alles zijn. Het kan een mooie hoed zijn, het kan de schoenen van papa zijn, de schoenen van mama. Het kan een paraplu zijn, want met een paraplu daar zou je mee kunnen zwaardvechten, bij wijze van spreken. Dat zou een zwaard kunnen zijn. Dus in je fantasie mag je alles beleven. Dus we hebben nu inmiddels een verhaal verzonnen. We gaan nu de spulletjes zoeken die we nodig hebben. Dus de kleren om aan te trekken. Een goede hoed, een goede jurk, een goede broek, goede schoenen. Misschien een lapje voor je oog. En dan gaan we schmink. Schmink is ook heel erg belangrijk. Weet iemand wat schmink is? Schmink is make-up. Even kijken hoor. Daar ben ik. En schmink, daar kan je weer je gezicht mee maken. Je kan bijvoorbeeld, als je denkt, ik wil een man zijn met een snor, dan teken je een mooie snor. Of ik wil een piraat zijn met een litteken op zijn wang, dan kan je daar een litteken op maken. En zo kan je eigenlijk alles voorzien, maar je kan ook heel mooi je opmaken als een hele deftige dame. We hebben nu het verhaal, we hebben nu de kleren, we hebben nou de schmink en dan gaan we nog de spulletjes, de attributen bij elkaar zoeken. Nou, dat kan ook weer van alles zijn. Dat kan van de wandelstok van opa tot de paraplu van mama tot, nou ja, je kan het zo gek eigenlijk niet verzinnen. Natuurlijk, als je een grote, supergoeie voetballer bent, dan moet er natuurlijk een bal bij. Als we dat allemaal hebben, we hebben het verhaal, we hebben de kleren, we hebben de schmink, we hebben de spulletjes, dan gaan we oefenen. Repeteren. Dan ga je een beetje alvast bedenken hoe je het zou willen gaan spelen. Of iemand een beetje zo praat. Of dat die juist heel erg vrolijk had. Misschien wel iemand de hele dag loopt te zingen. En dan word je persoon. Word echt een mens. En dan ga je de straat op. En dan ga je spelen. En tijdens het spelen heb je gewoon een voorstelling. Nou, wie van jullie heeft nou wel eens een voorstelling gespeeld? Ik ben ervan overtuigd dat iedereen van jullie wel eens een voorstelling heeft gespeeld. He? Gewoon thuis. Of op school. Wie van jullie heeft er wel eens heel erg hard gehuild, terwijl je eigenlijk helemaal niet moest huilen. Gewoon omdat je boos was. Of omdat je dacht, nou heb ik gewoon zin om even heel erg hard te huilen, maar er is eigenlijk niet zoveel aan de hand. En ik denk dat iedereen wel eens een keertje heeft gedacht, ik heb er geen zin in vandaag en ik ga gewoon heel hard huilen en heel erg zielig doen. En wie heeft er wel eens gedacht, en nou doe ik alsof ik me niet lekker voel, dat ik buikpijn heb. En dan zeg ik, oh, ik heb zo'n buikpijn. En dan hoef ik misschien wel niet naar school. Of dan hoef ik misschien wel niet mee naar de vervelende oom en tante. En wie heeft er wel eens gedaan dat hij eigenlijk helemaal geen honger heeft? Iedereen heeft dus wel eens gedaan alsof. En alsof, dat is toneelspelen. En daar mag je wel eens gaan bedenken,
een beetje misschien gaan praten. Want ik weet niet of je alleen zit of dat er een broertje en een zusje bij zit. Of een vader en een moeder. Hallo papa, mama, hallo broertje, zusje. Wat is dan eigenlijk je lievelingsfilm? Is dat een film die is getekend, hè, zoals Walt Disney en zo dat wel doen? Of is dat juist een film waar toneelspelers in zitten? En als je nou hebt bedacht wat nou je lievelingsfilm is, dan kun je misschien ook wel bedenken wie je leukste personage is. Ik weet van mijn dochter is dat Elsa. Die vindt Elsa echt het mooiste wat er bestaat. Dus die vindt het heel fijn om af en toe Elsa te zijn. Dan is ze even weg van de schooldruk, van het gezeur van mij of van mama. Dan kan ze gewoon lekker Elsa zijn en toveren en ijs maken. Nou, wie is jouw lievelingsfiguurtje? Met wie zou je het liefst even willen ruilen? Dat is eigenlijk wat je doet. Want als ik, en ik speel het liefst en het meest op televisie, de politieman, ik vind het heerlijk om even iemand anders te zijn. Dan kan ik inderdaad nepboeven vangen. En dan ben ik even, dan heet ik in het verhaal Floris. Floris Wolfs. Superleuk. En dan heb ik ook opeens een hele knappe vriendin. Dat is natuurlijk ook heel bijzonder. En dan heb ik opeens ook een hele grappige baas waar ik lekker ruzie mee kan maken. Terwijl het eigenlijk helemaal geen echte ruzie is. Dus ik mag, als ik naar mijn werk ga, als ik ga toneelspelen, als ik ga acteren, mag ik even iemand anders zijn die dingen doet die ik vaak zelf helemaal niet durf of helemaal niet kan. Maar diegene die ik speel, die durft dat allemaal wel en die kan dat allemaal wel. Kijk, zoals Robin zei, ik ben ook speel een hondje en ik kan in de kamer poepen. Gelukkig is het allemaal nep. Maar het is wel grappig. Want je mag dus even iets doen wat je zelf niet durft en niet kan. Maar degene die je speelt, kan dat wel. En, daar wou ik meteen bij zeggen, dat je personage, degene die je speelt, kan eigenlijk alles wat jij wil. Er is geen grens. En daar bedoel ik mee, met geen grens, het is je fantasie. Zoals je eerst met je vriendje straks het verhaal gaat maken, alles mag. Je fantasie is de baas. En er is niemand die zegt dat het niet kan of niet mag. Er zijn wel bepaalde regels aan het toneelspelen en aan het acteren. Omdat het nep is, mag je eigenlijk geen dingen kapot maken. Want maak je dingen kapot, dan is dat echt. Dan is het echt kapot. En dat mag niet. En pijn doen. Je mag elkaar geen pijn doen. Want dat is ook weer niet nep. Dan is het echte pijn. Als je het zo kan doen, dat je kan nep slaan, dat je net niet raakt, dus je pak, en ah, dan mag het wel. Maar je mag elkaar niet echt raken. Er zijn dus een paar kleine afspraken in het toneelspelen waar je absoluut aan moet houden. Zo, nou wil ik even een klein slokje koffie. Want ik klets natuurlijk jullie de oren van het hoofd. Eens even kijken. Ik had gehoord dat jullie me ook allemaal vragen kunnen stellen. Nou, ik zie dat nog niet echt gebeuren, dus ik kan nog niet echt. Oh, ik zie dat iemand zegt. Hoe ging het dan met ridder Ristridin spelen in Brief voor de Koning? Ja, dat is natuurlijk eigenlijk misschien wel het allerleukste wat ik ooit heb gedaan. Want wat ik net zei, dat je dan als je moet gaan spelen, dat je dan eerst je verhaaltje krijgt en dan je kleren bij elkaar moet zoeken en dan naar de make-up gaan en dan krijg je je spullen. Nou, je moet je voorstellen, ik had een heel spannend verhaal, was afgespeeld met tussen allemaal kastelen en in bossen en het was heel mooi. Vervolgens ging ik naar de kleding en daar kreeg ik helemaal een harnas en een maliumkolder. Ik zag er helemaal uit als een ridder.
Vervolgens ging ik naar de make-up en we hadden een hele grote baard voor mij. En ik kreeg ook een, volgens mij, litteken in mijn gezicht. En dat was super spannend met dat harnas aan en de make-up. En vervolgens kreeg ik een echt zwaard. Gigantisch groot zwaard. Waar ik mee moest leren zwaard vechten. Dat ging ik oefenen. En heb ik echt leren zwaard vechten. En toen kwam het allermooiste. Want toen gingen we filmen. Ergens in de bossen. En daar stonden voor ons klaar paarden. Dus wij kregen echte paarden. Om in ons echte harnas. Met onze echte zwaarden. Door de echte bossen te gaan rijden. Achter nepboeven aan. Want heel veel dingen zijn echt. Ook heel veel dingen zijn nep. Maar hoe meer dingen je kan vinden die voor jou echt zijn, dus bijvoorbeeld je jurk of je broek of je hoed, hoe makkelijker het is om in je fantasiewereld terecht te komen. Dat zijn dus eigenlijk gewoon dingetjes die je helpen. Nou, eens even kijken. Ik kan nog wel even doorkletsen over toneelspelen, maar ik kan ook wel even vragen aan jullie. Wat zijn jullie hobby's nou eigenlijk? Wat vinden jullie het allerleukst om te doen? Want ik kan me ook voorstellen dat je zegt, ik vind politie spelen op straat helemaal niet zo leuk. Of ik vind het helemaal niet leuk om Elsa te spelen. Ik ben veel liever, ben ik gewoon op straat aan het voetballen. Of speel ik achter mijn Gameboy. Of kijk ik gewoon lekker televisie. Of klim ik in bomen en bouw ik een boomhut. Maar eigenlijk wat ik wil zeggen is dat ik allemaal snap dat iedereen wel een eigen hobby heeft die totaal niets met toneelspelen te maken heeft. Toch zal je zien dat iedereen toneel speelt. De een doet het beter dan de ander. Want bijvoorbeeld, ik weet niet of je nog wel eens weet dat, nou ja, misschien zelfs wel vanmorgen of gisteravond, dat mama of papa even heel streng deed, een beetje boos. Hallo, is het klaar? Nou, moet je je eten opeten? Of nou, moet je naar je bed? Ik kan je verklappen. Daar zat best wel een beetje toneelspelen bij. Zijn ze misschien ook wel een beetje boos omdat je een beetje aan het zeuren was. Maar ze waren niet echt boos. Maar ze wilden wel even laten zien dat ze dan even een punt willen maken. Even boos willen zijn. Nou, dat kan je zelf ook doen. Dus ik zou zeggen, misschien moet je het maar eens proberen. Maar dan moet je wel meteen daarna zeggen dat het een opdracht was om even te leren toneelspelen. Even leren acteren. Dus even dat je naar papa toe loopt en zegt, nou is het klaar! Nou, ik ben benieuwd of je dat, als je het goed speelt, dan zal hij misschien wel schrikken en zeggen, oeh, heb ik iets verkeerd gedaan? Wacht. Ik vond het een mooie ochtend, lieve vrienden. Ik heb eigenlijk nog nooit zo lang lopen vertellen over wat ik nou precies doe. En daar leer ik eigenlijk zelf ook wel een beetje van. En ik vind het heel erg leuk dat we deze ochtend ook met elkaar aan het delen zijn. Ik vind het jammer dat we elkaar niet zien. Ik vind het heel fijn voor jullie dat we nu bijna uit de corona zijn voor jullie. En volgende week is het vakantie. Dan kan je lekker gaan spelen. En vervolgens gaan we weer naar school met elkaar. Een beetje nog gek. Een beetje halve klasse geloof ik. Of om de beurt. Een beetje weet ik veel wat. Zou het geen goed plan zijn om dan misschien een voorstelling te maken met elkaar. Zodat je aan het eind van het jaar met de hele klas een toneelstuk hebt. En dat je dan dat toneelstuk laat gaan over deze gekke periode waar we nu net in hebben gezeten. En dat kan, iedereen kan dat meemaken. Dus je kan zeggen, ik ben de kat die het heeft meegemaakt. Ik ben de directeur van het land en ik heb het meegemaakt. Ik ben de dokter die het heeft meegemaakt. Ik ben de patiënt die het heeft meegemaakt. En dat je met elkaar eens gaat kijken, hoe kunnen we daarna een goed verhaal van maken. Een voorstelling over corona. Is dat niet een goed idee eigenlijk? Misschien ga ik het zelf wel doen.
kijken hoor. Er staat iets dat het niet goed gaat. Maar, nou, ga dus maar nadenken over wie je dan zou willen spelen. Wat je dan zou willen zijn. Waar het verhaal over zou moeten gaan. En de voorstelling, die hoeft... Nou, hij moet 5 minuten duren, denk ik. Zoiets. En dan kan iedereen doen en laten wat hij wil. En hij mag ook een uur duren hoor. En vervolgens zou ik ook als huiswerk willen meegeven. Ga maar eens bedenken wie je het liefst zou willen zijn. Als je eventjes vandaag iemand anders mag zijn. Wie of wat zou ik dan vandaag willen zijn? En het mag weer alles en iedereen zijn. Het mag een bestaand iemand zijn. Het mag nou, de buurman zijn of de bakker. Of de banketbakker die altijd taartjes bakt. Of de koning van het land. Want die heeft namelijk ook de koningin van het land bij zich. Dat is Maxima. Of wil je zijn... een hele goede tennisser, of een goede zwemmer, een hockeyer. Of wil je iemand zijn die heel erg goed kan dansen. Ga maar bedenken, wie zou je willen zijn? Wat zou je nou heel goed kunnen? En als je dat hebt bedacht, nou, ga maar spelen. Ga maar met elkaar zeggen, ik ben die, ik ben dat. En dan ga je met z'n tweeën, met z'n drieën, met z'n vieren... Misschien wil papa en mama ook wel meedoen. Ga je eens een tijdje een toneelstukje spelen met elkaar. En je zal zien hoe ongelooflijk leuk dat is om dat met elkaar te doen. Je kan heel veel grappen uithalen. En je kan eigenlijk alles tegen elkaar zeggen. Je kan alles met elkaar doen. Zolang de belangrijkste regels maar intact worden gehouden. Je mag niemand pijn doen. En je mag niks kapot maken. En voor de rest mag alles. Lieve kindertjes, ik denk dat ik mijn gastles als meester Victor de toneelspeler uit Amsterdam misschien wel gedaan heb, wel klaar heb, wel af heb. Ik zit nog even na te denken of ik jullie nog iets mee moet geven wat hierbij hoort. Ik denk het niet, want volgens mij hebben we alles wel besproken met elkaar. Ja, ik denk als ik meer ga vertellen dan wordt het ook een beetje gek. Dus de opdracht is, verzin je verhaaltje, verzin wie je wilt zijn en ga lekker toneel spelen. En dan wens ik jullie nog een hele fijne vakantie toe. Ik weet niet wat iedereen gaat doen. De kinderen nog lekker naar buiten. Misschien wordt het wel heel lekker weer. Vandaag is het nog heel lekker weer, zie ik. Dus vandaag gaan wij denk ik ook nog wel eventjes kijken of we ergens op een pleintje wat een beetje kunnen rollen. Dat is altijd een beetje gek, hè, want ja, het is allemaal vooral een beetje stil. Dus ik hoop dat je nog wel iets leuks gaat doen. Misschien naar een neefje of een nichtje of een vriendje of een vriendinnetje. Dan heb je 2 weken vrij en daarna is het gelukkig. Gewoon weer naar school. Ik wens jullie heel veel plezier. Ik ga eens even kijken wat Robin aan het doen is. Of die haar taak aan het doen is. Want ik weet niet, ik denk dat jullie straks ook nog een taak moeten gaan doen. Dus het gaat gewoon nog even terug naar de klas. Ik weet niet voor welke juffen en meesters ik vandaag een half uurtje heb mogen invullen. Ik vond het heel erg leuk en ik vond het ook best wel moeilijk. En ik heb heel veel bewondering voor jullie werk. En ik ben ongelooflijk blij dat wij zulke goede leraren en leraressen en juffen en meesters hebben in ons land. En ik wens jullie alle sterkte bij het oplossen van de problemen. En ik wens vooral iedereen onwaarschijnlijk veel gezondheid. Heel veel plezier in dit prachtige leven. En het wordt een bijzonder jaar waar we nog heel lang over zullen napraten met elkaar. En misschien zie ik een paar van jullie wel terug
als mijn collegaatjes op het toneel of in de bioscoop of op de televisie. Denk je het een van jullie dat hij misschien straks mijn collega wordt? Dat hij met mij samen in de film kan gaan spelen? Heel goed. Oké, lieve kindertjes. Ik denk dat dit het voor mij wel was. Oh, daar komt nog iemand dag zeggen. Kom je nog even dag zeggen? Ja, want ik was dit voor plan. Om te denken, ik ga eens bij Robin kijken, maar Robin komt bij mij kijken. Heb je nog iets gedaan vandaag? Ja, ik ben nu aan het schrijven. Oeh, wat ben je aan het schrijven? Letters en woordje. Oké. Robin zit in groep 3, had ik al verteld. Dus die is het nog... ik. Het is één groepje onder jullie. Oké, gaan we zeggen dag kinderen. Veel plezier. En we hebben afgesproken dat we veel toneel gaan spelen met elkaar. Ja, veel doen alsof. Ja. Heel lekker nep. Ja. Maar wel met veel plezier. En ik heb gezegd, alles mag. Behalve dingen kapot maken. Ja. En mensen pijn doen. Ja. Oké, nou dat is de belangrijkste les. En het allerbelangrijkste les is, wees liefst heel lief voor elkaar. En speel met elkaar. Nou, en doe ook voorzichtig met het coronavirus. Doe ook heel voorzichtig met het coronavirus. Oké. Heeft er nog iemand iets te zeggen? Ik hoor niks in. Nee. Ga zwaaien. Daag. Heel veel plezier vandaag.